Well, hallo, wir sind hier von dir bei Schtrucklaunt am Garten. Wir sind hier in der Welt nicht gewaßt, 132 mit alles an anderen. Bei Emma haben die sagen hier, diese Werken von dir. Und ich wollte wissen, was wir von Garten haben, was wir hier alles haben. Wir haben nicht sehr viel. Aber wir dann sehr meistens bloß Bacalhausen. Reis sind Tomates oder Tomatoes oder Tomaten. Und Gurken in de Griff met peperschoten en met eetschappen. Emma ik weet weten wat we dit jaar met de bacalhausen worden doen, de tomatoes. Die wird uitdaan en die wird een hek ranken, dat die sterk worden en die zullen dan een deel bacalhausen brengen. En met de gurken krijg zo. We worden de gurken ook een beetje zo uitdaan en ranken, dat het manchmal veel gurken geven. Dat is bij mij wat niet dit jaar. Ik word proeven. Mijn vrouw zei, du kannst dan in deze garten hier proeven. We hebben tussen een garten, den we zij dan bezorgen. En die gurken dan zo was, dan zij dat gemaakt is. Ze moet zijn voor het tijd. Ik weet op een jaar weten loten am hoofd. Maar nu ik je zeggen wat we met onze tomaten en met onze gurken doen. Met die planten. Hier hebben we nog wat Kirschen. Wat leg je daarvan? Zijn like sehr bald drie zum plekken de Fehler alle kriegen. Zijn niet schrikkelijk veel, maar dat wordt toch een beetje genoeg gegeven om met pijbakken. Wie weet. Mir sagt die Kirschen so schmack, dass ich würde das hier noch ein bisschen auf Bilder nehmen. Das sagen wir jetzt aber so schön, das ist so schön Eva. Okay, da wollte ich mal wissen, was wir mit den Bacalhausen tun. Da kann ja das sein, das Ostje, das ist zwischen zwei Aster, die kommt immer so schrots rüt, das nennen sie Zucker und Biewasser. Die nehmen wir da rüt, da kann das wahr sein. Ich will ein paar Beispiele hier geben, weil die da rüt nehmen, dann, wenn die Wassen sagen, die bringen ja eigentlich nicht Frucht. En dan dat die plant veel alle was en steht er de toren al neer. Kijk, hier is nog maar een kleinetje. Pul je den ook uit? Ja, dat is een groot woord. Kijk, hier is al nog groter. En wat je met die kan doen, wat je later wezen, die stapt je in een glas water neer en dan jaft die wartelen. Zie, kijk je mal hier. Hier is ook nog einer, die ga ik vergeten, feit mal auf te merken. Ja, die wordt allemaal zo twassen zijn, zo schrootstieper. Den pul je eruit. Ja, kijk je mal, nu had je in een glas neergezet. En een paar der later, de meeste grote blätter worden afsnijden. En dan stappen we dan glas voet en dan een paar jaar van nu worden de wartelen gaan naar zaad verrijden. En dat geeft ook planten, ik dat het 4 jaar. En dat geeft ook nog bacalhausen. So dat geeft me bloos allemaal meer planten. En ik heb alle een sterke ei gekield. Die smaakt ook bang met oude strampaksen, bitter snijden zoals ze zeer fan. En de eerste aastakjes, die snijden we er alle af. Dat het boven is maar kan hoog worden en sterk worden. En wij zijn dit wat zeer grove studie planten geven. En dat eerste blauwtjes wat de ganz ungen afhangen, die snijden we er los. En wieso? Want is eenmaal ungen de eerste soort blauwtjes te krijgen. En dat bacalhausen jaft, dan heeft er zoveel kracht naar en wassen. En die paar bacalhausjes dan wordt die besteed. Even niet ganz so hoog en sterk worden. So ik snijd de eerste aster er los. En op dat eerste soort bloempjes wat de ungen zijn. En dan zullen er keine aster worden aan de ieder scheren. En dan gewöhnlich dan gaan die lanis vielleicht een krankheid oder wat ze naam blijft. Ik weet dat hier bloß nog eenmaal wezen. En dan wat je nog wezen wat ik met de gurken doe. Wil je nog wezen wat het zit, waar we met alles vorig hier zijn. Ja, wat je mal wezen, kan je daar zijn al eerste soortjes plumpjes, die snijden we ook los, ganz ungen. En die durven niks zeggen, die waren vielleicht niet zo schwer, een paar bacalhausen aan, maar die waren zeer wassen, en die waren genoeg bacalhausen erboven, want die wordt groot en sterk zijn, die plant. Dat wordt, zoals ze dan zijn, zeer veel vrucht brengen. Dat kan je waar een plumpje zijn, die snijd ik af, de ganz eerste. En dat wil je zijn, die wordt zeer wassen. En dan dat zitten kleine boompjes van ik met dit voor zijn. Ja, nu kijk je mal, dat zitten kleine schmakke boompjes. Nu houden die alles zo besnipst, dat zit een beetje nervig, maar ik wil je zijn. Dat wordt een zeer studie planten geven. Het smaakt ooit bang, sterker door de stad. Zeer fijn. Wat je zijn loten wordt, dat wordt loten. Ik weet nu hier nog maar een video checken, want deze worden vol, we groot worden en vol bacalhausen hangen.
Look, wat we hier willen doen, is we worden hier een paar pools aan het chillen. En zei ik, een vriend had me wat pools gegeven. Boven had ik een loch daar geboord. Ik weet dat wezen. Meer de pools aan het chillen, dan wordt een kabel daar. En dan wordt ik hier wezen wat we ermee worden doen. Toen ik checkte mal, ik kwam hier wat dikker drood, wat er ligt bij deed. Zo'n herkens gemerkt, steek ik daar in de eden aan. Dat ik de kon een band ombrengen. En ik weet later wezen wat we door waren met brokken. De herkens, waar we door een band uit. En dan boven een kabel ombrengen. En dan waren we de gurken door de staat her. Ik weet wezen. En hier is het gezeintje. Gaan we door den kabel verder leggen. En dan brengen we de band zo ver aan. En dan word ik in het later wezen, dan waar we de gurken. Dus dan ram den band een beetje ram draaien. En dan zal de hier naar geraken, ganz per aan den kabel. En voor ieder plant, we hebben hier 2 planten op één steed. Voor ieder plant doen we een band. Dan kan jeder plant apart door naar geraken. Ik hoop me gelijk dat. Oké, nu wil je weten wat ik dat doe. Neem ik de plant, die is nog niet zo lang, de rank. Dan nemen we dat en dan draaien we dit zo ram den band. En dan wordt het zich weten. Vielleicht nog een beetje met houden, maar dan wordt het door smakken opranken. En dan gaan we daar was vielleicht moet even bakken om de gurk plek. Wat laat je daarvan? Oké, dan zijn we nu bij de gurken. Waar we daar een beetje uit doen. We oingen het eerste bloempje, beetje met de bakkeljaan, tomatoes, waar dat de voetje in dat bloempje. En dan de eerste bleren, want die schmeier saus bleren heeft, dan de eerste feierbatsaus bleren erop snijden. Dan eenmaal tussen de aastekjes te zijn ook nog kleine onwassekjes, of vielleicht nog kleine gurkjes te oingen. Dat alle lossnijden en lospulen. Zij een beetje met de tomatoes. En we worden niet zo schwin, 1 oder 2 gurkjes haben, gewöhnlich. Du oingen kriegen die maar voets 1 oder 2 gurkjes. We waren maar een klein beetje länger leren, maar we willen nu mal haben, dat de stuur zal groot en hoog worden en sterk. En dan wordt hij zeer blij. Wanneer nu voets de bloempjes te laten, de blijen dat en voets gurkjes geeft, dan wil de plant eenmaal niet zo zeer wassen. Dan gaat zoveel wastig aan de gurken aan de eerste paar wat aanzetten doen. Zo nu willen we de eerste losnemen, de bladeren, en dan willen we de laten boven hoog wassen. Dat zit alle top vielleicht niet zo meerkrachtig, maar ik hoop, ik heb gelijk daarmee. Ik weet dat am hoofdwezen wat dat gedaan heeft. Zo, we worden dit mal ganz veranderd ploegen en dan steht den ganzen Hof laten ongeranken. Da, hier war noch einmal eine Stück, war am besten, dass sie sagen, das war ein kleines Gurkchen. Wo dort losnehmen, und sie sagen, oh, aber das ist aber so schön. Na ja, dann lädt er Tag. Aber weißt du was, ich würde vorschlagen, wenn ihr in den ganzen Garten, so steht auch da, dort bloß eine Stück für einen Pro-Stack. Eine Bakkeljan und eine Gurk. Und dann weißt du für nächstes Jahr. Ich habe die Chance genommen, ich habe nu alles so steht, so ich habe hier hoffentlich dort wat schaffen. Zij fährt dan ze aan de greinhiezer zo steht. So, mir sagt er ook, meer kauft ich. En hier is overal manke Wiendruwen. We doen al die lange asten, al die lange ranken doen we ook. Rutsch niet wat er zo over de zied even hangen. En dan gaat het meer aan de Wiendruwen. En dan steht alles plus aan de ranken en de asten. Marius Holla. Van der is een zeer schöne dag waren. Gisteren had het 16 waar geregend. En we gaan van der wel wat anders. En we hadden het zelje. Van der wel ons mal een huis slachten, een huis baken. We hebben al even gehungerd. We waren een schein huis baken. We hebben wie we echt van der waren rijden. En dan wel we scheine taakjes gaan. Op je neerwak. Nu kijk mal, nu hebben we hier een geslachten huis. Hier zijn de hengerschenkjes, verschenkjes, dan de backstraps. En hier zijn een paar andere bitterfleisch even gehouden. Hier zijn de andere bedschenkjes. Nu willen we een marinade, dan zullen we riet maken. Dan willen we die doornemen en dan wat stek 8 stunden. Dan onkas we ons die riet maken. This is rabbit.
we're gonna make a marinade and marinate it till about 6 to 8 hours. Schmack aufgewaschen, so dit kan je hem stoer kijken. Die zijn geslacht en alles, wat je bus met aufwaschen en dan zijn die rij. Hoezefleisch. Okay, wat je wissen, wat we van de Enzylarie willen brengen. Hier hebben we 10 chesnick voor clove garlic, voor de marinade. En hier hebben we een halve natte sippel. Hier hebben we half an onion. Hier hebben we 1 eetlepel citronenjuice, saft. 1 tablespoon lemon juice. 3 eetlepel olivenoil. 3 tablespoons olive oil. Hier hebben we 2 theelepel gerekende paprika, waar je niet zo'n hand aan de brukje andere. 2 teaspoons smoked paprika. En hier hebben we peper en zout zoveel. En hier hebben we nog een handje cilantro. A little bit of cilantro. Nu gaan we het alle fijn maken tegen onder hier. Nou wil ik je weten wat we ermee doen. Oké, nu hebben we dat marinade vorig. Nu willen we den hoes dat alle smaak afdrehen, dat de ganz strik is. We're gonna pat it dry. And then apply the marinade. Nu wordt het marinade dat azulerie, de ganz azulen, van beide zijden. Wil je wijzen waar we ganz vorig gaan. Krijg ze staat, alle wegen. Terwijl ik had een beetje meer uiteren, maar dit wordt het schaffen. Nu hebben we dat alle eigen smerten, eigen zudelt. Nu hebben we dat in een plastic lucht en dan dat van een stuk 6, 7, 8 stunden, eentje dan dat ook even na. En een ijsschap liggen gaan. So we waren van ongeveer 6, 7 stunden en dan hebben we den bakken. We're gonna let it marinate now in a plastic bag for about 6 to 8 hours. And then we're gonna cook it. Okay, nu hebben we het al in de luchtpan. Waar het een ijsschap neerzetten. We're gonna put it in the fridge for 6 to 8 hours. Ja, dan iedemaal aandrehen and turn it a few times while marinating. Let er wat van de zij schijnt het ovenkast geven. Oké, hier hebben we al die species wat we gebruiken voor de enzylarie voor den hoes. Kijk je dat smaak abschrijven. Here we have all the ingredients for the marinade for the rabbit. De hoes die heeft nu 10 stunden gemarineerd. Hij zult voor 10 stunden, marinated for 10 hours. Nu gaan we den hier zo opleiden, de kool hebben we fijn eruit. Nu gaan we den bakken. Dat vangt einfach onschijn te rekenen. Check hem al dat met kool en bakken. Dan smaakt wel wat schijn. Zeer fijn laten ze worden van jou. Waarom bij zien er nog fijn bruin bakken en dan wordt het een ploot en dan wordt het in de bak nog eenmaal van een stunde half bakken. En wegen die hoezen, die hebben niet zo veel vat. We hebben een klein beetje olivenoil nog eenmaal wat een beetje even. We're going to add a little bit of olive oil to it because rabbits are very lean. They don't have a lot of fat. Ja, klein beetje de start. Ja, weet je wat, we worden een klein beetje toedagen met zo'n blanke papier, dan blijft de hette alle bij en dan bakt dat een beetje beter. Dat is van der een beetje windig. Oké, ik leer het als zo halfweg goed, maar wie wil dat nu nog eenmaal aan een ploot nemen en dan een klein beetje water erin eten en dan hebben we dat 350 graden Fahrenheit. We hebben nog eenmaal een stunde bakken, zo ik wil gaan dat vlees dat zal zeer goed zijn, dat het groot zo van de knekkers leeg losgaat. We're gonna bake it now for an hour, hour and a half at 350 degrees Fahrenheit. I want that meat to be really well done. Okay, well dan sleep as you would be eating. We're gonna add a little bit of water to the rabbit meat. Then we're gonna smaakt out uit met blanke papier. En dan gaan we dat voor 1 stunde of 1,5 stunde bakken. 350 graden Fahrenheit. We're gonna bake it now for 350 degrees Fahrenheit for about an hour, hour and a half. So the meat will fall off the bones. Okay, 1,5 stunde hebben we dat gebakt. 350 graden Fahrenheit.
Nu is dat right zum Abdaschen. Baked it for hour and a half, 350 degrees Fahrenheit. It is well done. Wow! Dat is sehr fan goa. Check them all that. En dat rekt so goa schein. Woohoo! Nu wil we tacos maken. It is well done. Nu wil we dat vlees de alle lospelen en hebben we dat right om tacos maken. We're gonna take all the meat off the bones. Okay, dat is even right. Nu als hier een paar tortillas abwarmen. We waren van de meeltortillas aan en daar willen we tacos maken. Okay, dat is plus einfach tijd om tacos maken. Hosentacos. Tacos from rabbit. Letter wat sehr schijn schmeckt. Dat recht schijn. En ik had al geschmeckt, schmeckt sehr schijn. Met pico de gallo. Salsa doen met Eva. Von der, wo wir über sehr eten. Han von der sehr geschafft, das ist ein sehr schöner Tag gewesen. Ja, wir haben von der, weil wir ein bisschen Helgedag houden. Das ist mal was anderes, was wir gewohnt sind. Naja, wir wollen mit 2 Tacos aufhängen. Und dann von da wieder. Na, was bleiben wir? Von der haben wir Hosentacos. Wir haben 41 Jahre nicht gehabt. In Mexiko ist einmal meine Schwägerin und wir haben einmal Tacos gemerkt von Hosen. Und von der erst dort, was wir gemerkt haben. Ich sage, Gott dankbar war er für $1. Gott dankbar für die Gesundheit und Gott dankbar, dass er uns die Kraft schenken wird, wenn der schwere Tiden durchkommen. Und dankbar für den schönen Tag, für den schönen Regen. Und dankbar, dass Gott mich von der Woche abgewartet. Und ich sage noch dankbar für diese schöne Multi. So, nu werden wir Hosentacos brauchen. Rabbit Tacos. Eerste waren we dan met Doña Anita. We zijn meest krak uit. We waren wel warm naar Mexico voor. Dat deed bloß nichts. Nicht das erste Mal. Wow! Vorke, jetzt krieg ich Stills, hol die Faust. Ja, wir haben, nu weil wir diese Hosentacos machen. Da pico de gallo da manch. Für ein Typ, was du sagst. Wow! Das schmeckt schön. Und sie sagen, über die Hosen, aber das kann ich nicht, dass mir was fremdet, aber das möchte ich nicht brauchen. Ein Tag, wo ich war in Olsen und wo im Altenheim saßen und rückchecken, da wo ich sagen, ich wünsche ich für das oder dort oder Jant geprüft oder hier getan und dort und was alles prüft dort. Wenn es schön schmeckt, dann hängen der Rüt. Aber das wird von der nicht hängen der Rüt kommen. Wow! Het schmeckt dann ein bisschen zwischen Schweinfleisch, vielleicht ein bisschen auch noch Hühnerfleisch. Dann habe ich eine halbe Stunde an der Bart gebacken. 350 Grad Fahrenheit, als ich dann nicht habe, abgekohlen, gebacken. Das wäre vielleicht nicht nötig gewesen, aber ich will das haben, das so sehr fein Weg und Goa sein, oder das kann so fein von der Knäppeslöspil. Ich glaube, ich habe das geglückt. Und wenn jeder proben tun oder jeder geprobt haben, lass mich warten. Prost, Salud! Sehr schön. Auf Wiedersehen. Dann sehen wir uns noch mal weiter mit Gott sein Willen.